Nog maar een paar dagen geleden zwommen de jerringen in de Noordzee, maar nu al liggen ze op de snijplank bij het vishoes in Boetenpost. Echt varske vis dus. De jering is volle steviger van structuur. Er zit minder pieken, minder zout van smaak. Het is doordat ze minder lang in de piekenlijn hebben. En ze lezen er natuurlijk nog maar correct in. En was het eigenlijk proost, is echt puur de vis. De Hollandse nieuw is al jaren een begrip. Een begrip dat ik met name bedoeld is om mensen naar de viswinkel te loeken. Maar dan moet de smaak wel goed wezen. Wij hebben juist hebben wij de jering inderdaad even proberen. En dit smaakt het hartstikke best. Goede vetten en een goed lekker vers visje. Goed, lekker vers visje waar mensen echt van komen? Dat hoop ik wel. En het viskoers kan de extra promotie wel broeken. Krijgt deze week is de stritten van de winkel Iepenbrutsen en moet de mensen dus omrieden voor haar een visk. Het viskoers is er eigenlijk wakker wies mooi dat de Hollandse nieuwe krek nou komt. Ja, dat komt dus goed van pas. En dat mensen ook voor omrieden willen, dat blikken bij de viscream in Ljouwert. Van overal uit de provincie komen mensen hier van de nieuwe jering. Een visje dat de mensen echt op zitten te wachten. Ja, het is elke keer wel inderdaad dat mensen zitten van we komen lauwe mom met een jering dan juist met de oude jering. Dat klopt inderdaad door. Maar dan bloot de vraag vanzelfs, wat vindt de klant er eens van? Nou, hoe smaakt het er? Heerlijk. Ja, is het lekker? Ja, heerlijk. En waarom probeer je nou dat het na is? Wat probeer je dat doen? Ja, hij is wat zilter lijkt. Een beetje zilter. Het is altijd een primeur, hè? Even kijken of het nou echt zo anders smaakt als die we de week hiervoor gegeten hebben. En smaakt het er echt hoor? Ja. Het is zeker de moeite waard. Ja, hij kan nog wel een beetje vetter. Hij nog net echt, nee. Dus hij is eigenlijk nog net goed. Ja, hij wil goed, maar hij moet nog ietsje beter.